Божнили брата, божни грозо, божняда. Грозда, божнили гроза, нижна, брдо, кабаба каджиде до. Нижни гроза, дя. Камбели кабаба кадули. Ти ли кабаба кадули кабаба? Тинга, баба хини, тинга, баба хали. Тала баба аделади. То сото я тоньо и. Мо, то ша си та, оно. Музу, ти оба хаю сото. Тата баба ян чи, та, ха. Лехандр ба адели иди. Zilbi amba andul un. Dal alban am. Kelba adel asin na abil ei. Zulba amba lidien. Welke taal je ook spreekt. Je staat hier allemaal op de voeten van je eigen topbedrijf. En er bestaat er 10 miljard cellen die dag en nacht samenwerken. Met één doel dat jij blijft creëren. Van je eerste kreet tot je laatste zucht. Wat je ook doet. En de motor is heel simpel. We hebben hem allemaal. Dat is die rode kabouter van binnen. En wat zegt hij? I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Dag en nacht. Of je rijk bent, of je arm bent. Gelukkig bent, ongelukkig bent. Al houdt er niemand meer van je. Je hebt één trouwe partner. Die zegt steeds. Ik hou van jou, ik hou van jou, ik hou van jou. Niet met slappe kracht van. Vandaag een beetje minder. Morgen heb ik zin. Nu heb ik geen zin. Ik heb wat problemen. Ongeacht wat er ook aan de hand is. Met al die spookbeelden van je gedachten. Zo bij die seizoenen van je gevoelens. Ik hou van jou, ik hou van jou, ik hou van jou, ik hou van jou. In de 50 jaar dat ik acteur ben, heb ik één ding geleerd. Acteren is doen. Hoe ik me ook voel. Kwart over acht kom ik de kleedkamer uit. Hoe moet mijn verhaal zichtbaar, hoorbaar worden. Ik kan niet op kwart over acht zeggen. Morgen ben ik goed. Gisteren was ik goed. Vandaag een beetje diarree, ruzie met mijn vrouw. Zorg om mijn kinderen. Geld zorgen. Elke keer opnieuw. Kun je zeggen, ja maar een acteur is nep. Faber, jij bent nep. Een acteur is nep. Een acteur is niet echt. Een acteur die niet betrokken is bij wat hij doet, die is nep. Dus elke relatie, nep. Als je niet betrokken bent bij wat je doet. Elke schilder is nep. Als je niet betrokken is bij wat hij doet. En Henk is niet nep, want Henk is betrokken bij wat hij doet. Kijk wat er allemaal uit de vandaan spuit. Boven, boven, boven. Eén gewoon spermani, spermani, spermani. Het houdt niet op. Kun je zeggen, ja maar Faber, jij bent niet echt. Je speelt een rol. Oké. De ene dag speel ik een koning, de andere dag een gorilla, en dan een piloot of een racistische politieinspecteur. Maar het blijft altijd dit lijf, deze stem, deze know-how, deze passie, deze ijver, die geef ik aan het verhaal wat ik mijn eigen maak. En via dit lijf tevoorschijn komt. Zo verander je in het echte leven ook niet in een politieagent, in een junk, in een advocaat of in een onderwijzer of een therapeut. Je blijft wie je bent. Je geeft alleen je know-how, je vaardigheden aan de handelingen die horen bij je werksituatie. Jij blijft wie je bent. Zo blijft Henk ook wie die is. Iemand die elke keer opnieuw een leeg vlak vult met kleuren, vult met beelden. En Henk woont in Noord. En ik kom uit Amsterdam-Noord. In Amsterdam, in mijn jeugd, op mijn 16e jaar woonde, leerde ik één les. Niet wat je vertelt bepaalt je aanzien, maar wat je doet, wat je durft bepaalt je aanzien. En in mijn tijd betekende dat, goed of kwaad, hoef je nooit zorgen te maken. Als je thuis kwam, ik boem, wist je, oh zeker wat verkeerd gedaan. Dat was heel duidelijk. En de grootste les die ik leerde, dat ze hier in de stad tegen me zeggen, Faber, jij komt uit Amsterdam-Noord. En uit Amsterdam-Noord is nog nooit iets goeds vandaan gekomen, Faber. In Amsterdam-Noord stonden vroeger de galgen. En die stonden er niet voor niks, Faber. Faber, je bent niks, je kan niks, je wordt niks. Je deugt niet. En dat was het begin van mijn carrière. Zo kwam ik aan het toneel. En wat heb ik geleerd bij het toneel? Iets wat ik probeer door te geven nu in een project in Noord. Met jongens die eigenlijk een beetje waren, of nu zijn, hoe ik tot mijn 16 was. En doen we een project mee en het heet Hangen of Leven. Als je vast zit aan je jeugd, want je zit vast aan je strabbelen, je zit vast aan je gewoonten, je zit vast aan je twijfel, je zit vast aan je beperking die we allemaal hebben, dan hang je. Maar als je wil leven, dan gebruik je dat wat je in huis hebt, jouw talent, wat het ook is, wat het ook is. En dan kom je mee in actie. En de belangrijkste conditie die je moet hebben, de belangrijkste spier die je moet trainen, is niet de spier van de sportschool waarmee je je woede kan uiten. Maar de belangrijkste spier die je moet trainen, waar je diezelfde woedende energie op kan zetten in creatieve energie. En de belangrijkste spier die je moet trainen is dan aandacht. Aandacht. Wakker. Als een jager in het bos. Als een luiper in het gras. Geef die aandacht aan je kind en het groeit op. Geef het aan je verkering, ze begint te stralen. Geef hem jezelf
En je komt thuis bij jezelf. En bij jezelf thuis te bedenken dat je op je gemak moet voelen bij je woede, bij je energie, bij je liefde, bij je gekte, bij je janken, bij je lachen, bij je geiligheid en vooral bij je stilte. En ik ben trots dat Henk mij gevraagd heeft om dit te openen. Henk, los van het resultaat wat je allemaal maakt, je blijft gewoon doorwerken. En sprookjes eindigen altijd met, en de mens leefde nog lang en gelukkig. En altijd dacht ik, heeft de held, de draak verslagen? Zit hij met een pot goud op de troon met zijn liefste? En dan leeft hij nog lang en gelukkig. Saai! Er gebeurt er helemaal niks meer. Zijn er geen sluipwespen, geen vulkanen meer? Natuurlijk. En Henk, als ik naar jouw werk kijk, dan weet ik, je leeft. Dan ben ik telkens opnieuw weer in actie. Telkens opnieuw weer maken. Het houdt nooit op dat je laatste stuk. En lang, daar hoef je geen zorgen over te maken. Een vlinder leeft misschien één dag. Maar als je elke seconde heel fanatiek leeft, totaal betrokken bij wat je doet, dan is een dag een eeuwigheid. En geluk, succes, liefde, hoef je niet te zoeken, hoef je geen zorgen te maken, dat komt naar je toe. Geluk bestaat niet, liefde bestaat niet, rijkdom bestaat niet, het komt naar je toe. En hoe komt het naar je toe? Als jij begint met geven. En dat betekent, en je leeft nog lang en gelukkig. Henk, ik hoop dat jij nog heel lang en gelukkig leeft. Maar ik vind het fantastisch wat je maakt. En het credo van mijn BV, maar dat vertel ik een andere keer wel, is iedereen kan het, velen willen het, enkele durven het, durf te worden wie je bent. En het oude lied is dan ook, je leeft maar heel kort, maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer. Mens, durf te leven. Vraag niet elke dag van je korte bestaan. Hoe hebben mijn pa en mijn grootpa gedaan? Hoe doet er mijn neef en hoe doet er mijn vriend? En wie weet of dat nou de buurman weer vindt? En wat heeft het fatsoen voor geschreven? Mens, durf te leven. Het leven is heerlijk, het leven is mooi. Maar vlieg uit in de lucht en kruip niet in een kooi. Mens, durf te leven. Je kop in de hoogte, je neus in de wind. Een lap in je laars, hoe een ander het vindt. Hou een hart vol van warmte en liefde je borst. Maar blijf op je vierkante meter een vorst. Wat je zoekt, kan geen ander je geven. Mens, durf te leven. Dat doe jij, bedankt. En je mooie meisje. Ja, ja. Dankjewel. Peter, Ras Noord-Amsterdammer. Wat moeten we uitzonder jou in ons leven, ja toch? Dus ik ben ontzettend blij dat je vandaag geopend hebt. En hoe, zou ik zeggen. Dat is echt heel bijzonder, helemaal te gek. En je spreekt me ook heel erg aan. En ik heb iets moois voor jou gemaakt. Als, dankjewel. Hey, wow. Kijk, het Amsterdamse teken natuurlijk. En de schiet. Alles in het Amsterdam. Dankjewel, Henk. Ja, graag gedaan. Hartstikke goed, man. Dankjewel.